Juster wie de laatste dag dat mooie wangslijm afsteen konden. De hele operatie had 2 weken worden, maar een hege opkomst. Op de Westereen zelfs 96%. Daar grote tevredenheid van justitie. Toch zo'n je ex is kennen dat 1 op het 10 net meewerken had onder DNA-onderzoek. Dat gaat om een groep van goed 200 man. Ja, dat is misschien zo. Maar let wel, die 89% die wel is geweest, die zijn voor ons het belangrijkste. En bovendien, we zijn nog niet helemaal klaar. Want ook de mensen die niet geweest zijn, die worden nog benaderd de komende periode. Dat is allemaal maatwerk. Want misschien hadden ze wel hele goede redenen om niet te komen. Waren ze op vakantie, anderszins problemen. Nou, dat gaan we nog allemaal opnieuw oppakken en kijken van, willen mensen alsnog misschien een DNA afstaan. Dus misschien wordt het percentage nog wel een stuk hoger. De komende tijd zal ook nog een groep van zowat 300 man benaderen worden die net in wat Nederland wennen. Die hier nog nota geen oproep krijgen voor het DNA-onderzoek.